Welkom op mijn nieuwe video, waar ik commentaar geef op een video van Snoep Challenge die ik gisteren heb gemaakt. Ik ga die posten op Janne Geel de Maaier en op Super Hyperactief. Dus zeker gaan volgen. Nu ga ik het zak met snoep laten zien en ga ik erin grabbelen. Tromgeroffel! Wel, ik zal het eerste zijn. Zo te zien, iets met pandas. Maar de taal kunt je niet zo goed lezen. En zo ziet het snoepje eruit. Ziet er heel schattig uit. En met zwart en wit precies. Dat is een heel lekker snoepje. Zo te zien vind ik het lekker. Doorgeven, ik weet nog dat ik de score 9,5 op 10 heb gegeven. Door naar de volgende. Het volgende snoepje is Where Has Chen Cups met aardbei en zoete zure appel. En zo ziet het eruit. En het zit ook in een zakje. Het ziet er rood en groen uit, omwille van de smaak. Ik laat het nog even zien aan de camera. Ik weet nog goed dat ik het lekker vond, maar normaal gezien moest daar ook zuur aan zijn, maar er was niks zuur aan, dus dat was al een tegenvaller, dat er niks zuur aan was. Ik heb dat ooit nogal eens gegeten van dat soort snoepjes en dat was toen heel zuur, maar deze viel echt tegen. Dus dat vond ik wel jammer, maar het heeft volgens mij toch een hoge score gekregen als ik mij nog herinner. Voor naar de volgende, welk zou het zijn? Twix witte. Die snoepjes komen van de winkel Avershop buiten de Twix. Omdat ik in de winkel was en dan dacht van daar moet ik toch eens proeven. En dan dacht ik, waarom niet met YouTube? Ik zet het dus uit. Langs buiten. Nu zien we wat er ooit er van binnen ook alweer uitzag. Heel lange sliert. Ik weet nog dat ik het... Allee, het was wel lekker, maar het structuur van de Twix was eruit en dat vond ik heel jammer. Voor naar de volgende. De Blue Pop Minis, ook weer met kersen en zure appel. Nu hopen dat ik het open krijg. Dan zit weer in een zakje, maar nu zie je er niks door, dus ga ik het moeten opdoen om het te kunnen laten zien. En de meeste snoepjes, als je ziet, hebben ook een verpakking met kerstmis en zo. Dus dat is iets voor deze tijd, want ja, het is onlangs kerstmis geweest. Vrolijk kerstmis nog en een gelukkig nieuwjaar. En zo zien de snoepjes eruit. Ik weet nog dat die heel hard waren, maar ze waren lekker, maar ook weer niet zuur zoals ik zat voor, zoals het moest zijn. Dus dat vond ik dan ook weer jammer. De rode vond ik ook lekker, dat was wel een beetje zuur, maar ook weer niet waar ik iets van had van, wow, dat is veel te zuur. Ja, ik ben ook iemand die heel veel van zuur houdt, dus dat vond ik dan ook weer jammer dat het er niet was. Volgende. Tromgeroffel. Suikerspin.
fluffy stuff, snowball. Daar heb ik in heel veel YouTube-video's gezien en dat blijkt heel lekker te zijn. Dan gaan we door naar de volgende. Ik weet niet dat ik echt heel benieuwd was naar de snoepjes, of dat ze lekker waren of niet. Nu heb ik een drankje, dat is van Pikachu, met komkommersmaak. Dat ziet er zo schattig uit. Ik vind komkommers zijn mijn lievelingsgroenten. Maar de sap vind ik niet zo lekker, maar de groente vind ik wel lekker. Dat weet ik nog. Ik weet nog dat ik dat echt heel lekker vond. Ik had dat 1 op 10 gegeven. Dus nu ga ik een glas pakken om te zien hoe dat er van binnen uitziet. Want sommige drankjes hebben dan een kleur en zo. Met dat drank had jammer genoeg geen kleur, dus dat vond ik wel spijtig dat het geen kleur had. De volgende. Sweethearts. Mini Chowney. Ik weet nog dat ooit was ik in Londen en heb ik zo van die nerds gekocht. En dat leek er wel heel hard op, vond ik. En dat waren ook heel lekkere snoepjes. En zo zien die eruit en dan in verschillende kleurtjes. Ik ging er even zo een paar op mijn hand leggen om het te laten zien. Op het moment dat ik dat in mijn mond had, had ik iets van, dit moet keihard op de nerds lijken. En dat was ook wel, buiten dat het een ander soort structuur had van binnen. Maar voor de rest was het heel lekker en daar was ik wel heel blij om, dat het zo wat dezelfde structuur had. Want ik vond echt wel lekker snoepjes, die nerds. De Twizzlers. Dat was zo dezelfde kleuren als zo de onderkant van die slee en zo. Opdoen vond ik heel moeilijk van de verpakking. En die zaten heel hard aan elkaar geplakt. Dan vond ik het zo wat minder dat dat heel hard aan elkaar plakte, maar... ziet dat eruit? Ik eet daar normaal heel graag. Zo een Europa-paak had ik dat ooit eens gekocht en dat vond ik wel heel lekker. Dus nu was ik benieuwd naar deze smaak. Ik weet nog dat ik dat heel lekker vond, maar het waren zo drie verschillende smaken die zo allemaal na elkaar kwamen. Dat vond ik wel zalig, dat dat heel een tijd veranderde van smaak. Maar dat had zo'n beetje een structuur van drop of zo. Alleen zo dat bittere smaak van drop. En ja, ik ben iemand die wel van drop lust. Vooral Engelse drop. En dat vond ik dan weer leuk. De volgende. De crunch. Dat is zo. Wij dachten dat ze van die mannetjescookies waren. Maar
Maar nu, dan bleek dat toch zo'n rond koekje. En dan stond zo dat hondje op, dat vond ik heel cute, en dat mannetje. Maar het leek zo precies op van die rijstwafels. Aan de achterkant ziet je dat ook, dat dat precies zo rijstwafels zijn. Maar dan met over met die, op het dek met die helemaal chocolade. Dat zag er wel cool uit. En dan heb je dat zo door twee gebracht om te zien hoe dat het van binnen eruit ziet. En dat zag er wel heerlijk uit. En dat was ook weer een hard koekje, maar het was lekker. Het zat precies van binnen zo wat M&M's in en dat was dan heel lekker. Dat was volgens mij het laatste dat er nog in zat. Twix speculaas. Speculaas is lekker, Twix is lekker, dus er kan normaal niks misgaan. En dat was ook het laatste. Ik wou het laten zien, maar ik zag dat het een beetje al afgebroken was. Dus ik liet gewoon even het ding laten zien dat wel heel was. Maar je ziet niet dat er speculaas in verwerkt is. En dat vind ik zo. Dat vond ik wel raar dat er niks in verwerkt was. Van, allee, dat ik dat niet zag in die Twix. Maar je proefde wel heel hard de speculaas erin en dat vond ik heel lekker. Dat ik de hoogste score dat ik kon geven, dat ik nog niet had gebruikt, heb ik de Twix gegeven. Dus ik vond het wel jammer dat ik en Sarah niet samen konden bij elkaar zijn. Want normaal gingen we buiten dat doen, maar nu met de coronacijfers die terug omhoog zijn gaan, heb ik het ook afgesproken om het via online te doen. Like en reageer en abonneer op ons kanaal Super Hyperactief en Janne Geel de Maaier. En tot de volgende keer. En nog fijne feestdagen voor iedereen. Daag!